wij doen mee aan deze musical. Ik ben Lisa Hagemart en ik vond het gewoon leuk om eens te proberen. Ja, we willen graag meedoen aan deze musical. We hopen dat we een mooie rol krijgen en we hopen dat de auditie goed gaat. Ja, we gaan een auditie doen voor zang, allebei voor zang apart en een toneelstukje doen we samen. Ja, we hopen dat het een goede smaak valt, dat de auditie niet mislukt inderdaad en dat het goed gaat. En we hopen dat we onze carrière mee kunnen starten. Ja, we gaan natuurlijk ook wel iets anders doen, maar we vonden dit gewoon heel leuk. Maar mooi. En we hebben het krant gevonden en toen dachten we van ja, gewoon in Dokkum. Dus we moesten wel even wie zijn vader heeft gereden. Dus daar hebben we gewoon uit de krant, ze zijn hierheen gereden en dan mogen we zo. Ja, ik denk dat we ook even aan de zien. Ja, gaat de stem goed. Ja, dat doen we. Okay. Graag nog een